Goedemorgen. Hallo. Ja, dat is nu goed. Hm? Goed zo. Ja. Goed zo, kerel. Hebben die even een fijn leventje hier? Die hebben een prachtig leven. Die kunnen de hele dag hier rondscharrelen in het natuurgebied. Dus ik kan me niks beters voorstellen voor een ezel. Zo, nou, ik vind spelen. Hè? Ik werk zelf in de zorg en ezels zien ontzettend fijne beesten. Ja, zorg gerelateerd mee te werken. Dus toekomstgericht zou ik het heel tof vinden om die in te kunnen zetten. Ook voor een stukje zorg. Mensen met autisme hebben daar misschien maar heel veel baat bij. Oh, dus die ezeltjes die zien een opleiding, net zoals die als boerin? Ja, precies, ja. Ik ben ook boerin in de opleiding, ja. Dit zijn zogenaamde dubbeldoelkippen. Die zien eigenlijk niet alleen voor de leg, maar het zijn hele goede scharreleers. En eigenlijk is de bedoeling dat ze door middel van die twee wagens, dan gaan ze 's nachts in en dan verplaatsen ze één keer in de 3 dagen. En dan hebben ze dus elke keer vers gras. En die kippen die gaan dan ook nog eens een keer in die koeienflaters, want er is allerlei leven in, allerlei biertjes. En die gaan erin scherren, dus die krabben zeg maar de koeienvlaai open. De bodem wordt door het kratsen belucht. En de koeien die trappen eigenlijk zaaddozen en dergelijke trappen die open. En als ze dat lang genoeg duist, krijgen ze dus eigenlijk ook weer de begroeiing terug die eigenlijk op die plek altijd geweest is. En dat noemen we begrazen voor veerkracht. Ik merk elk jaar het zien een soort van fase heen, waarop dat ze nieuwe dingen leert. Bijvoorbeeld met de moestuin hebben we vorig jaar de bedden aangelegd en zitten ze helemaal in de aanleg van die bedden. En dit jaar zitten we heel erg in het wie hebben we de grond goed bemest, wie duizen dat mulligje, wie zorgt ze dat er het ongeziefer er niet aankomt. En door hebben we Jos natuurlijk ook een stuk voor, de echte de kennis van vroegerheid. Dan zitten we soms, of ik laat me even bij mezelf uit, soms gaat te moeilijk te denken. En dan zeg je, ja, dat is toch sowieso, hè? En dan denk ik, godverdorie, dat ik er niet zelf opgekomen ben. Had je dat ooit gedacht, Jos, dat ze ooit nog eens boerenzoes konden opleiden? Nou ja, ik leid geen boeren op. Ik heb het ook met vallen en opstaan geleerd. Zij moeten het ook met vallen op. Ik kan alleen maar advies geven. Daar zijn we in het afgelopen jaar ook wel achter gekomen, want in het eerste jaar hadden we heel veel. En er bleef ook heel veel achter. En ieder jaar ga je stapjes maken van wie kan het beter. Kom maar. Waarom moet je dit zo meer? Ja, dat is eigenlijk een beetje op een speertje gekomen. We zien eigenlijk moestuintjes en zo zien we hier terechtgekomen. We hebben een moestuintje gehuurd en toen is er een vriendschap met Jos ontstaan. En goed, op een gegeven moment moest Jos stoppen met zijn melkveebedrijf. En toen kwamen wij in de picture. De wens van Jos is zeg maar, dat hij hier altijd wil blijven wonen. Dus we hebben echt een zakelijk maatschapscontract. Maar we hebben ook de intentie naar elkaar uitgesproken dat er ook een stukje zorg bij kunt kijken. Nou zit je in een maatschap, ziet je nog altijd maandjes. Je moest ook gaan zingen. Oh, ik moest ook gaan zingen. Zing ook, Gert. Zing, Gert. Antwoord. We zien gewoon je maatjes. Ja.